De besturen van de Bond voor Belangenbehartiging Gepensioneerden uit Overheidsdienst BBGO en de stichting The Positive Movement Suriname hebben vanmorgen het startsein gegeven voor een groententeeltproject. De training die hieraan gekoppeld is, is ten behoeve van een 100-tal leden van de BBGO. De voorzitters van de organisaties hebben gezamenlijk het startsein gegeven voor de opening van de BBGO Bigisma Groentujari, een plantenkas waarin de senioren de vooruitgang van hun moestuin kunnen volgen. Volgens Renate Wouden, voorzitter van de BBGO, weten haast alle 60-plussers te planten. Echter staat de wereld niet stil. De plantwijze van toen is veranderd omdat er andere methodes zijn om te kunnen planten. Zoals we dus vroeger wisten, zo hebben wij geleerd, je moet plantbedden maken. Maar dat betekent dat je moet bukken. Dat is ontzettend intensief, hè, voor de mensen. Maar als je een dagje ouder bent geworden, dan wil je alles een beetje staande blijven doen. Dus op ooghoogte doen. Maar hoe moet je dat allemaal dus doen? We hebben niet erven gaan onder water, waardoor sommige mensen niet kunnen planten. Maar ze kunnen wel planten in potten en in emmers. Maar hoe moeten ze dat allemaal doen? Dus ik zeg, leren doe je je hele leven lang tot je graf toe. En dat weten wij, waardoor dus we dus op het idee zijn gekomen om dus deze cursus te organiseren. Ook natuurlijk om een tweede reden. Het gaat financieel-economisch heel slecht in het land. En door de mensen dus nogmaals, nog meer bewuster te maken om te gaan planten, heb je dus twee voordelen. Ze gaan dus gezonder eten, dus je werkt preventief op het gebied van de gezondheidszorg. En ze kunnen dus ook daardoor dus wat geld besparen door geen groenten te kopen, maar zelf groenten te kunnen verkopen. Dus dat zijn allemaal de redenen geweest waardoor dus een BBG op het idee is gekomen om dus een groententeeltcursus te organiseren. Volgens Clyde Ford, voorzitter van de stichting The Positive Movement, liggen de seniorenburgers hem heel dicht bij het hart. Het houdt hem bezig hoe deze groep burgers het doen anno 2018. Ford is het eens met de voorzitter van BBGO dat het economisch niet goed gaat in Suriname. Wij hebben gezegd, zelfredzaamheid is wat we promoten als movement. En we zeggen als we ze kunnen bijstaan als jongeren, samen met die ouderen kunnen we het beste ervan maken. En dan denk ik niet dat we kunnen zeggen dat ze het niet goed hebben, omdat ze zelf gaan werken, verder gaan werken om zichzelf in stand te houden. Gezondheid is een van de belangrijkste en gezondheid is duur. En als je kan voorkomen, je moet eerder voorkomen dan dat je die ziekte gaat bestrijden. Dus wij zeggen als ze gezond, als ze zelf planten, weten ze wat ze eten en eten ze gezond en kunnen ze langer met ons mee. Dus vandaar dat wij de nadruk leggen van gezond eten. Onze missie is gezondheid. Gezondheid is heel erg belangrijk nogmaals. En het is duur. Dus laten we proberen om het te voorkomen dat ze ziek worden. Clyde Ford, voorzitter van de stichting The Positive Movement. Hij sprak vanmorgen tijdens de start van de training Groententeelt ten behoeve van een 100-tal leden van de BBGO. De training wordt gehouden in het gebouw van de BBGO aan de Burenstraat.